Ja, det är dyrt nu. De hade barn och allt. En hark naar het verhaal dat ik hier me vertel. Oer een met verhemel benauwd nog voor hel. Als ik het vertel, het ik zelf zuiver kjel. Iseren bjøkken og myntfåten, is van en tvanen dik. Zup, det skim dit jou hier sjogge, Adam het rieder ben ik. Eind jaren 60, toen kwamen denk ik de eerste hippies bij ons in het dorp. Het waren hele vriendelijke mensen. Ze boeten en dan zie ze op de groen met gitaren. En ze zeggen het prachtig uit. Ja, ik vond dat heel mooi. En grote mensen in het dorp die vonden het maar niks. Maar ja, het sprutst mij heel erg tot de verbeelding. Zo zeggen het eruit toen George en Gate de boerderij kochten. Hey Jelle, dan ben we hier in Hantem. En dan hebben we in één keer dit. Een stupa. Een boeddhistisch bolwerk. Hoe komt dat hier nou te lonen? En hoe komt deze stupa nou in Hantem te lonen? In 44 jaar geleden, toen kwamen hier al je hippies uit de Ronestad. Ja. En die had dit dus, toen kwamen ze erachter dat dit een heel erg plak was. En de familie Fransen, heette George Fransen, die had het uiteindelijk best mee begonnen. Nou ja, en het is nog zo uitbreid dat dit verhaal. Dit is de squale op Hantemerhoeken. De christelijke nationale squale en dat heet nou de Fjouwerhoeken. Op het plein bij meester Sietsma. Nou, ze zijn alle weer mooi aan het springen. Meester Sietsma. Dit is Hanneke Sietsma.
Jongens, ga je op de foto. Wie staat nou weg? Ik ga hem in de berm line. Door te bewegen. Ik. Even weer een sjerkje uit worden.
rijmakkoord dat David bracht aan Gods koor. Maar psalmgesang had hij niet verscheren. Als maatje vriest, verbjusteren, skoop hij het halleluja. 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 Bewezen haar, hoe zeerst haar bijen op het dak. Zo mooi zien, maar een lucht ook kost. En waar gaan we nou heen, Jelle? Even naar de kerken. Och, wij naar een kerken. Alle dwarpen, werkelijk alle dwarpen, die hebben een kerk en ze willen alle jaren kerken zien. Nou, maar het is een heel bijzonder gebouw. Deze staat hier al meer dan 1000 jaar. Ja, maar dat zeggen ze al jaar. Ja, maar het blijft een bijzonder gebouw, want het net onderschatten. In Amerika, de oudste gebouwen binnen 200 jaar. En dan zeggen ze, dit is een monument, zeggen ze dan. En dan kerk gaan we eromheen. Dat is heel bijzonder, waar zoveel mensen die begroeven binnen. Dus het is eigenlijk wel een heilige plak, maar het is wel een bijzonder plak, ja. Dat is zeker weer. Ja. En die kerk is dus 1000 jaar oud. Ja, zo ongeveer, ja. De laatste 4 woordjes gaan ik naar huis. Maar het pak fieste wierd om mijn schouders. En de beker van het eerste concours. Het is dien, mij uws mooie fanfare. Alles van Iser verkocht. En de schulden die binnen betellen. De directeur mij een blomke betocht.
Dan gaan we even naar het café daar. Waar klanten zaten zien? Nou, dus, nee, zij had de verkeerde fles. Hij met Berenburger. Kees de Vries en Douwe Wierstra. Want biljetten. Rink van der Meer en Jan de Vries. Betty Toorn. Piet van Geust. Daan Toorn. En daar zit Willem van der Meer. Willem van der Meer hier versplak. Als de drinken kwam en de Syriën op die stoel, dan zei hij: wat, ja, die man een slokje en dan moet hij erbij gaan. Ook het café van Jelle Auke en Anneriek Vrieswijk is een veilige haven voor diverse vrije tijdsclubs. Zoals deze, de Vrouwenbiljartclub. Gaat ze jouw pup? Ja, goed hè. Hey, klaar. Wat is je dankje? Mooi. Kijk van jou dan. Daar staat er een zetje. Patatje zonder, frikandeltje en een kroket. Geloof aan de deur, want ik ga de mosterd terug af. Ja, dat, ik moet je de gaten. Daar maak ik me niks van verzetten. Alles aan de terug. Misschien wel dit. Kom er gewoon, ja. Jo. Dankjewel. Alsjeblieft. Proost. Ja, proost. Op een goede hoor, hè. Ik hoop het wel. Er zit wel papierwerk en alles achter. Er moet alleen mensen komen en die moeten een waarde aan, hè, met trakkers moeten voort. En dan krijg je gewoon niet uit. Ik zal even zien of hier nog iets is. En daar gaan we af. Ja, daar gaan we af. Hey, hoi. Wij wensen je
Ja, dat zou je benoemen. Mooi, wie belooft Jongens, de bank is erbij. Achteruit hier al, ja. Maar het gaat maar achteruit. Daar komt er weer uit hier. Dit is een supersnelle team. Stop de team. Onbejellen gezicht op een wilde rassen. Hup. En dan wat de Indianentooi in de vrede speed die wat Orion. Om volgende squaw. Die klimt op verder oorhinden. Oerstrie pakken. Over de piep. De vredespijp. Op het hinder. Hup. En dan gaat hij weer. Ja. En dan gaat het web terug over Ronnie. Op, erop. Oerstrie pakken. Ja. En de piep en de tooi hoor Jan. Echte Indianenkrepen. Ho, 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 ho. Nou, wat een strenge baas. Wat een strenge baas. En dan geven we weer. Was jij niet maar terug? Ja, om de pions te zinnen. De bal eraan halen en de bal bewaren, hè. Dat maak je in de bush. Kom op. Ja, ja, doe maar. Doe maar, ja, ja. Om het pionsje heen in de garage. Erom heen in de garage. Sinds sturen zullen al vrijgehouden dat iedereen een beetje zijn eigen tactiek ontwikkelt. Ze krijgen vliegen samen die bij het mooi hoe die ballon heen. En ja. Ho, ho, ho. Ja, even voorwoord hingen. Doe maar. Oh, even voorwoord hingen. En niks leesleed onderwijs. Maar je moet straks zelf die ballon even nog zetten, als je hem weer omkomen. Want die bal moet er weer op. In de garage, oerdeline, juist. En hup. De ballon. Achteruit en weer op. Ja, ja, ja. De ballons even oranje zetten. De pilon oranje. Knuffeltje. Ja. En hier Oerline. En dan geven we weer, ja, ja, ja. Ja, de knuffels die binnen eerst. Mag ze even de familie denken. Met de stroom die dikke wordt. Hij maakt er één zetten. Ja, hé! Einde van deze ronde. Oh, ho, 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 mooi!